thank you, Li to give a wonderful speech. And next speech is selecting Uyghurs and foundations. Mr. Abdulrahim Dini to give a speech. Yeah, thank you very much for your invitation. Goedemiddag, beste vrienden, voorvechters van democratie en vrijheid. Vandaag staan wij samen op Damplein in Amsterdam. Dit is het hart van Nederland. Wij zijn hier voor de 37e herdenking van het bloedbad op het Tiananmenplein op 4 juni 1989. Dit is een van de donkerste en de meest bloederige gebeurtenissen in de geschiedenis. Vanaf dit plein toon ik mijn diepe respect aan alle vrijheidsstrijders. Zij gaven hun leven voor vrijheid en gerechtigheid op het Tiananmenplein. Ik denk vooral aan de Oeigoerse studenten in de voorste linies. Zij droegen troost hun Oeigoerse doppa, het symbool van onze identiteit. Zij hielden hun vlag hoog en riepen in hun moedertaal, Godsgal, sta op. Mijn respect gaat ook uit naar de dappere leiders zoals Turkish Devlet. In 1989 reed het Chinese regime met tanks het Tiananmenplein op. Zij schoten studenten op de brute wijze dood. Het plein veranderde in een zee van de bloed. De overheid wilde de hoop op de vrijheid doden met geweld. Maar zij vergaten in de dingen. De geest en de vrijheid kun je niet met angst doodrijden. Na het bloedbad wilde het Chinese regime zijn politieke crisis verbergen. Daarom brachten zij dit extreme geweld naar het bezette Oost-Turkestan. Op 5 april 1990 sloegen zij de nationale bevrijdingsbeweging in Baren hard neer. Dit leidde tot het bloedbad van de Baren. De Oeigoeren brachten ons eerst het vaandel van de democratie naar Peking. Maar vanaf de jaren 19 noemde China ons de vijanden van het staat. Vandaag de dag ondergaat ons hele volk in de openlijke genocide. Waarom? Omdat de Chinese dictators bang zijn voor onze drang naar de vrijheid. Vrienden, de Chinese onderdrukking stopt niet bij de kampen in ons thuisland. Vandaag breken de transnationale repressie van de Chinese overheid ook in Nederland. Dit is het vrij land waarin wij nu leven. Zij gebruiken intimidatie en de psychische terror. Op 14 februari was er in de Chinese nieuwjaarfeest in het stadhuis van Den Haag. Ik stond daar in mijn eentje voor in de vreedzame protest. Ik hield in de spandoek vast tegen de Oeigoerse genocide in het bezette Oost-Turkestan. Op de plek van de gerechtigheid werd ik op de brute wijze aangevallen. Chinese beveiligers gebruiken fysiek en de psychische terror tegen mij. Het Chinese regime schaadt de vrijheid van de mensen meningsuiting. Het Chinese regime schaadt de vrijheid van de meningsuiting in het hart van Nederland. Ons volk heeft al meer dan 70 jaar onder de bezetter. Ik vecht voor de vrijheid van mijn volk. En deze aanvallers riepen tegen mij: jij hoort thuis in een strafkamp. Jij verdient de dood. Ik ga je dood. Dat is exact dezelfde dictator die in 1989 op studenten schoot. Het is dezelfde terror die nu miljoenen mensen opsluit in Oost-Turkestan. Nu zien wij deze terror hier in Europa. Maar wij zwijgen niet en wij wijken nooit.
Onze strijd heeft de Nederlandse overheid wakker geschud. Vanaf dit plein bedank ik het Nederlands parlement en de gemeente Den Haag. Het parlement kijkt niet toe, maar nam in de speciale motie aan tegen mijn geweld. De burgemeester van de Den Haag noemde de aanval onacceptabel. Hij heeft besloten, China mag nooit meer in de Nieuwjaarfeest vieren in het stadhuis in Den Haag. Dit is in de overwinning van de waarheid. Het is in de overwinning op de transnationale repressie van de Chinese overheid. Dit bewijst dat Oeigoeren overal opstaan tegen de onrecht. Wij kunnen wereld oproepen tot de gerechtigheid. Vandaag herdenken wij de slachtoffer van 4 juni. Het Chinese volk en de wereld moeten en dingen weten. De Oeigoeren waren de eerste met het fakkel van de democratie. Voor de fakkel betaalt ons volk de hoogste prijs met de genocide. Wij vragen alle Chinese dissidenten en alle vrije mensen. Erken en steun onze strijd voor de vrijheid en de onafhankelijkheid. Want zonder in de vrije Oost-Turkestan komt er nooit democratie in China. Zonder vrijheid voor de Oeigoeren is er geen gerechtigheid in de wereld. De geest van de Godschaal staat op, leeft voor altijd voort. Deze vonken van de vrijheid zal vader gaan branden. Het zal de Chinese dictator breken. Het brengt vrijheid voor het Chinese volk. En het brengt bevrijding voor alle bezette naties. Oost-Turkestan, Tibet, Zuid-Mongolië, Cambodja, Guangxi en Manchuria. Hongkong. Weg met de dictator Chinese regime. Weg met de bezette en de kolonisatie. Vrijheid voor Oost-Turkestan. Vrijheid voor Tibet. Vrijheid voor Zuid-Mongolië. Vrijheid voor Cambodja. Vrijheid voor Guangxi. Vrijheid voor Manchuria. Vrijheid voor de hele Chinese volk. Hartelijk bedankt voor jullie aandacht. Thank you.